Goedenavond, het is zondag 11 juni en dit is een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Terwijl de natuur schaapjes stelt in de schaduw, laten wij ons niet kennen. We fietsen, we lopen, wij varen wel bij het zonnige weer. Zalig. Het is gewoon zalig. Zalig, maar voor velen ook gewoon te heet. Boven de 30 graden werd het. Ik vind het heel erg warm. Ik loop eigenlijk meer van koffieterras naar iets fris terras. En af en toe hier bij het water het spettertje opvangen. U houdt niet van warmte, toch zie ik een lange broek. Daar moet je niet over beginnen. Want daar hebben we al zoveel discussies over gehad. Mijn benen zijn niet zo mooi. Dus ik schaam me een beetje voor mijn benen natuurlijk. Lelijke benen of niet, een spettertje opvangen deden ook de deelnemers aan de badkuiprace in Borselen. In zelfgemaakte badkuipjes gingen ze de sanitaire en serieuze strijd met elkaar aan. Hoe belangrijk is de badkuipenrace voor jullie? Ja, daar draait alles om. Dus daar bouwen we heel de jaren naartoe. Ja. Ja, jullie hebben hier lang naartoe geleefd. Ja, zeker. Waarom heet hij de drievende borrelnoot? We moesten een naam verzinnen en we konden niks anders bedenken. Gaan jullie ook borrelend het water over? Dat mag niet, helaas. Ja, hopen dat hij op het water blijft en niet gaat zinken. En ja, helaas is ook dat het lot van sommige badkuipracers. De krukel lag voortijdig in de kreukels. Ach, ook wel verfrissend op zo'n zondag. Een scootmobiel in de hal van een portiekflat in Vlissingen is vannacht in brand gevlogen. 12 bewoners zijn met een hoogwerker naar beneden gehaald omdat het trappenhuis vol met rook stond. 1 persoon is door het ambulancepersoneel onderzocht. Er zijn geen gewonden gevallen. Vanwege alle rook in het trappenhuis mogen de bewoners op dit moment niet terugkeren naar hun appartementen. Het is nog niet bekend wanneer dat wel kan en waar de bewoners in de tussentijd kunnen worden opgevangen. 2, 1. Een recordopbrengst voor Delta Ride for the Roses. Zo'n 5000 deelnemers stapten dit weekend op de fiets om geld op te halen voor KWF kankerbestrijding. Na de fietstocht door Zeeuws-Vlaanderen vandaag werd de totale opbrengst bekendgemaakt. Die kwam uit op bijna €300.000. En dat is ruim een ton meer dan vorig jaar. Het geld wordt ingezet voor onderzoek naar verschillende soorten kanker. Met dit elektrisch treintje werden bezoekers naar de nieuwe aangelegde panoramaheuvel gebracht in de onder water gezette Hedwiegepolder. Het is voor het eerst dat mensen erop konden. Na alle ophef over de ontpoldering, de doorsteek in stilte van de dijk en de afgeblazen naamwedstrijd werd het tijd voor iets positiefs. Ik wil ze meegeven dat hier natuurontwikkeling heeft plaatsgevonden. Hoe dat verder gaat ontwikkelen. Daarnaast willen we ook deze heuvel laten zien en wat er straks opkomt. En daarnaast wil ik ze met name laten genieten van het mooie uitzicht. En van eb en vloed ook van dit gebied, dat ze dat kunnen beleven. Het uitzicht vanaf de 25 meter hoge heuvel beviel de bezoekers wel. Daar heb je heel veel industrie. En dan aan die kant heb je heel veel groen. Dus het is wel echt een beetje het beste van beide werelden zien. Een stukje ontwikkeling ook voor de vissen, voor de getijden. En een stukje extra toerisme wat het weer met zich meebrengt. De heuvel blijft niet leeg. Er komen nog een radar en een uitkijktoren op. Voetballer Jan-Paul van Hekken maakt zich op voor het Europees kampioenschap met Jong Oranje. De verdediger uit Arnhemuiden meldde zich vandaag in Zeist en zegt klaar te zijn voor het EK. Het is een heel lang seizoen geweest. Alleen als je dan een EK mag spelen, dat is natuurlijk ook een heel mooi iets. En dan kijk je ook zeker naar uit. Dus nee, ik vind het alleen maar mooi. Van Hekken speelde dit seizoen bij het Engelse Brighton en Hove Albion, waar hij zijn Premier League debuut maakte. Maar verder zat hij vaak op de bank. Ik denk sowieso dat ik een veel betere speler ben geworden dan afgelopen jaar. Veel geleerd dit seizoen. Misschien niet het aantal wedstrijden waar je op gehoopt had. Als je tegen Manchester City speelt en je doet goed tegen de beste spits van de wereld, dan heb je natuurlijk wel een heel trots gevoel. En ja, dat neem je dan wel als mooiste moment van het seizoen. Ook al vond ik mijn Premier League debuut ook mooi, omdat je
ja, daar is jonge jongen van droomt. De 22-jarige verdediger mocht deze week eigenlijk ook op trainingstage bij het grote Oranje. Maar dat ging niet door. Van Hekken kreeg rust voor het EK dat over 10 dagen begint tegen België. Ja, ik denk als je een toernooi mee doet en ook onze selectie kijkt en als Nederlands elftal, denk ik dat je er naartoe moet gaan om te winnen. Natuurlijk, je weet ook niet heel goed wat je kan verwachten van de andere teams. Je ziet de selecties wel en die zijn ook erg sterk. Alleen ik denk dat je dat van ons ook kan zeggen. En ja, het doel is het EK winnen. En laten we hopen dat we 9 juli terugkomen met de beker. Naast België speelt Van Hekken met Nederland in de poolfase tegen Portugal en gastland Georgië. En er is natuurlijk nog een Omroep Zeeland Sport. Jan-Jaap, wat zit er in je uitzending? Nou, het wordt ook voor jou genieten hoor, Martijn, want onze uitzending zit vol met doelpunten. 17 vielen er in de 3 wedstrijden in de halve finale van de nacompetitie waar we bij waren. Arnhem-Uiden speelt in de nacompetitie om een plek in de eerste klasse in Zaltbommel tegen Niveau Sparta. En we hebben 2 wedstrijden uit de halve finales van de nacompetitie om een plaats in de tweede klasse. FC Douwendalen uit Middelburg speelt op eigen veld tegen Heukelum uit Gelderland. En Walcheren speelt in Vlissingen tegen de jonge Spartaan. Die ploeg komt uit Middelharnis. Dat allemaal straks in Omroep Zeeland Sport. Kijken dus! Het is vandaag warm. Halverwege de middag is in het grootste gedeelte van Zeeland de 30 graden gepasseerd. De zon kreeg vandaag vrij spel, waardoor de temperatuur snel kon oplopen. Er zijn vanmiddag ook wat stapelwolken ontstaan, maar voor de rest is het zonnig. Een prima dag om jezelf naar het strand te slepen, waar een zeewindje voor een klein beetje afkoeling zorgt. Vanavond zouden deze stapelwolken uit kunnen groeien tot een lichte regenbui, maar ik acht de kans heel klein en verwacht dat de neerslag netjes buiten onze landsgrenzen blijft. Het koelt wel verder af naar een graad of 17 met een matige noordoostenwind. Morgen wordt het wederom op grote schaal tropisch warm met een lokale stapelwolk en wat sluierbewolking. Nou, de zon die zal hier geen moeite mee hebben en de temperatuur loopt dan ook op tot weer meer dan 30 graden. Aan de kust door een zeewindje een paar graden lager. De oost- tot noordoostenwind blijft voorlopig in stand, waardoor er droge en warme lucht aangevoerd blijft worden. Dinsdag wordt het 29 graden, maar nog steeds zonnig. Ook woensdag en donderdag zijn droog, overwegend zonnig, maar elke dag koelt het weer een graadje of 2 verder af. Op regen hoeven we de komende week niet te rekenen. Het droge weer zit voor de gehele volgende week muurvast in de weerkaarten, maar dan wel met een iets lagere temperatuur. En tot zover deze Zeeland nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.